niet bang. Je bent één van de velen. En tegelijk is er maar één als jij. Dat betekent dat je vaak zult moeten delen. En soms zult moeten roepen, laat me vrij! Pusti me ne slobodno! A me torde! Vedere Hamlet! Laisse-moi libre! We basta nacho! Rusmi! Laat me vrij! Lasciami libera! Verliede houden. Déjame libertad! Laat me vrij! Let me free! خليني حر! Vrij! Laat me vrij! Ik dacht, kom er even bij. Here we are. Het is zo'n stuk Here we are, of ben ik verkeerd? Here we are. Hi, here we are. Here I am.